Het parlement heeft vandaag in een openbare commissievergadering gedebatteerd over een tariefsaanpassing van kip en kipdelen. De commissie van rapporteurs bestaat uit Jennifer Vreedzaam, Dinota Forswijk, Hans Sanjon, Mahinder Yogi, Ingrid Kartabink en Rudolf Zeeman. De commissie stelt dat minister Ferdinand Welzijn van Handel en Industrie wel een tariefsverhoging van 40% mag doorvoeren. Er moet echter rekening worden gehouden met lokale producenten. We brengen u enkele indrukken van de vergadering. Deze nieuw vastgestelde tariefposten dienen volgens artikel 2 lid 7 van de wet tarief van invoerrechten 1996 te worden bekrachtigd. Volgens dit artikel dient een wetsontwerp tot bekrachtiging van de beschikking bij DNA te worden ingediend. Op grond van deze informatie dient de commissie van rapporteurs een amendement in ter bekrachtiging van de beschikking van de minister van Financiën van 18 augustus 2017, SB 2017, nummer 87. Voorzitter, en wij hebben het amendement al ingediend voor verdere behandeling. Ja, dat kan de regering aangeven. Heeft de regering, laat me het anders stellen, heeft de regering nagedacht welke andere maatregelen er getroffen moeten worden om, zoals ik eerder zei, de sector noemenswaardig te behouden voor de samenleving, de sector te laten uitgroeien, de sector te laten zijn voor de pluimveeproductie in Suriname, voorzitter. Voorzitter, is het juist dat er vergunningen zijn gegeven nadat de beschikking geslagen was van de minister om de heffingen te verhogen, dat er vergunningen zijn gegeven om tegen nul tarief kip te importeren, voorzitter? Of dat juist is? Dat waren achtereenvolgens Jennifer Vreedzaam en Mahinder Yogi. Ze spraken over de verhoging van de invoerrechten op kip en kipdelen. Parlementariër Rajiv Ramsahai vroeg de regering om ook gronden beschikbaar te stellen voor lokale producenten. Ik ben ook blij dat de importheffing op kip wordt verhoogd, omdat we niet weten wat wij hier aan ons volk bieden. We weten niet wat ons volk eet, vandaar misschien ook zoveel ziektes. Maar voorzitter, ik denk dat de regering het volk zal moeten bijbrengen wat de voordelen zullen zijn van het verhogen van het kweken van kippen en noem maar op. Het verhogen van de productie eigenlijk. Maar voorzitter, ik wil de regering ook vragen, ik zie dat de minister van ROGB hier waarneemt voor de minister van Financiën. Ik wil de minister van ROGB vragen dat er ook gronden ter beschikking worden gesteld. Tenminste in bruikleen aan jongeren en andere ondernemers die in de productiesector willen gaan, voorzitter. Tot zover Rajiv Ramsahai vandaag tijdens de openbare commissievergadering over de tariefsaanpassing van importkip en kipdelen.